Tuhan sertamu. Inilah Injil suci Yesus Kristus karangan Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Akulah gembala yang baik. Gembala yang baik memberikan nyawanya bagi domba-dombanya. Sedangkan seorang upahan yang bukan gembala dan yang bukan pemilik domba-domba itu sendiri, ketika melihat serigala datang, meninggalkan domba-domba itu, lalu lari, sehingga serigala itu menerkam dan mencerai-beraikan domba-domba itu. Ia lari karena ia seorang upahan dan tidak memperhatikan domba-domba itu. Akulah gembala yang baik, dan aku mengenal domba-dombaku, dan domba-dombaku mengenal aku. Sama seperti Bapa mengenal aku, dan aku mengenal Bapa. Dan aku memberikan nyawaku bagi domba-dombaku. Ada lagi padaku domba-domba lain yang bukan dari kandang ini. Domba-domba itu harus kutuntun juga, dan mereka akan mendengarkan suaraku, dan mereka akan menjadi satu kawanan dengan satu gembala. Bapa mengasihi aku, oleh karena aku memberikan nyawaku untuk menerimanya kembali. Tidak ada seorang pun mengambilnya daripadaku, melainkan aku memberikannya menurut kehendakku sendiri. Aku berkuasa memberikannya dan berkuasa mengambilnya kembali. Inilah tugas yang kuterima dari Bapa. Demikianlah Injil Tuhan. Sama saudaraku yang terkasih dalam Kristus, beste Ivo, met de familie die hier aanwezig zijn, en ook Henny, ook samen met haar familie ook die hier aanwezig zijn. Apa yang kita dengar dalam bacaan tadi dan apa kira-kira pesan untuk kita hari ini pada minggu panggilan ini? Wat hebben we gehoord in de lezingen van vandaag en wat is de boodschap voor een ieder van ons, in het bijzonder voor Ivo en Henny? De Heer is mijn herder, dat hebben we gehoord in het evangelie. Maar zoals ik gezegd heb in de inleiding, dat wij, iedereen is geroepen om herder te zijn. Herder voor elkaar, herder voor anderen. Want we volgen Jezus als onze herder. Hij heeft zijn leven gegeven voor ons. En hij kent ons. Hij kent jou, Ivo. Hij kent jou, Henny. Hij kent iedereen. Vanaf vorig jaar, Ivo, je kwam hier in deze kerk en opeens zei jij, is het mogelijk dat ik zal opgenomen worden als christen, de volgelingen van Jezus? Jawel, welkom. Tuurlijk, hij is blij. En jij ook. Ja. Je hebt ook verteld dat allang ging je naar de kerk om iets te zoeken. Zoeken naar iets. En als je in de kerk bent, dan voel je iets anders. Dat kan ik niet overleggen. Maar dat is de roeping. Hij roept jou om hem te volgen.
En dat doen we vandaag officieel in de kerk. Kita semua tentu senang kalau ada sama saudari kita yang pingin ikuti Yesus, mau ikut Tuhan. Sebagaimana kita dengar dalam Injil tadi, bahwa Yesus adalah gembala yang baik. Gembala yang baik menyerahkan nyawanya untuk kita semua. Dia kenal kita satu persatu. Dan bukan cuma dia kenal, tapi dia sayang kita. Karena saking sayangnya dia panggil kita. Dan dia tunggu apa tanggapan, apa jawaban kita. Yang menyebut diri sebagai pengikut Kristus. Hij is lief. Hij houdt van iedereen. Hij heeft ons geroepen. En wat is onze reactie? Wat is onze antwoord op zijn uitnodiging? In de eerste lezing hebben wij gehoord wat Petrus heeft gezegd. Petrus dan Yohanes di kala itu, ketika mereka mau berdoa di Kenisa, dan di depan di gerbang Kenisa mereka melihat seorang lumpuh, kasihan, dan dia biasa meminta-minta. Dia minta belas kasihan, minta supaya diberi sesuatu. Tapi Petrus tidak punya apa-apa, makanya dia katakan, kami tidak punya apa-apa, tapi yang ada pada kami berikan kepadamu. Emas dan perak tidak ada pada kami, tapi yang ada pada kami akan berikan kepadamu. Dalam nama Yesus, bangkitlah. Maka orang itu akhirnya sembuh dan dia mengikuti mereka. Ini kesaksiannya. Dan ketika orang itu mengikuti mereka, banyak orang bertanya-tanya, orang ini kita kenal biasanya selalu meminta-minta di depan Kenisa. Ini kan orang lumpuh biasanya di sana. Ya, ini saya. Tapi ingat, Petrus melakukan itu dalam nama Yesus yang bangkit. Lalu Petrus bersaksi tentang Yesus yang telah dibunuh namun dibangkitkan oleh Allah. Petrus tidak ada lagi. Dan sekarang adalah tugas kita semua untuk memberi kesaksian tentang Yesus. Dan apa yang bisa kita lakukan saat sekarang? In de eerste lezing hebben we gehoord over de getuigenis van Petrus. Hij heeft een verlam genezen. Hij zei, ik heb niets. Wat ik heb kan ik jou geven. Zilver en goud heb ik niet. Maar wat ik heb, geef ik aan jou. In de naam van de Heer, sta op. En die verlammen ging op. Hij deed in de naam van Jezus. En Petrus is niet meer. In deze tijd, dat zijn wij allemaal. Wij zijn volgelingen van Jezus. We moeten iets doen, iets betekenen. Niet alleen voor de kerk, maar ook voor de maatschappij. En onze kerkprovincie hier in Nederland, in deze tijd zijn wij bezig met missionair parochie. Die roept iedereen om naar buiten te gaan. Niet blijven binnen in dit muur. Nee, ga naar buiten. Vertel. Durf om te zeggen over wie je bent. En dat is ook passend met roepingen zondag. Niet alleen de priester, de nonnen, nee, de diaken, nee. In Jezus' tijd was er geen hiërarchie, geen paus, geen kardinaal, geen bischop, geen priester, nee. In het begin had hij de 12, enkele vissers, een tollenaar, een dokter,
Ze zijn gewone mensen zoals wij. Dus nu is onze tijd om over Hem te getuigen. Vandaar dat wij zijn blij dat er iemand is die wil aansluiten bij ons. Om ons te sterken, want iedereen heeft zijn capaciteiten, iedereen heeft zijn talenten, iedereen heeft zijn bekwaam. En dat moet goed gebruikt worden om de blijde boodschap te verkondigen, voor het evangelisatie. Soms horen we de kerkleiders of andere mensen zeggen, ja, er zijn zo weinig mensen die gaan naar de kerk. Ja, we kunnen het niet anders doen. Maar waarom komen weinig mensen naar de kerk? Waarom? Wat hebben wij gedaan in het verleden? En op dit moment? We geven geen schuld aan alleen maar de hiërarchie, aan de kerk. Maar denk goed over na wat wij hebben gedaan. Daarom in deze tijd, op weg naar Pinksteren, bidden wij dat de Heilige Geest, Godgeest, ons mag bezielen, ons mag sterken, om ons te helpen dat wij durven naar buiten te gaan, om over Jezus te getuigen.